Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. De politie heeft gisteren een 34-jarige man opgepakt op verdenking van oplichting. Het gaat om een man die in 2018 geld van verschillende mensen op Curaçao heeft gekregen omdat hij auto's zou bestellen in Amerika. Dat geld is wel geleverd, maar de man liet daarna niks meer van zich horen. De arrestatie vond plaats door 12 verschillende politieagenten in de wijk Santa Catarina. Organisatie Berenschot moet 1,5 miljoen gulden betalen aan Sona. Dat heeft de rechter gisteren bepaald. Het is de uitkomst van een bodemprocedure tussen de twee organisaties. Sona en Berenschot moesten beide de bouw van het nieuwe ziekenhuis in de gaten houden, maar kregen na verloop van tijd ruzie. Uit de processtukken blijkt dat de ruzie vooral om geld ging en Sona boos was op de hoge declaraties van Berenschot. Sona had in totaal 6,5 miljoen gulden geëist van Berenschot. De rechter heeft uiteindelijk 1,5 miljoen toegekend. In het CEOS worden sinds gisteren alleen nog maar spoedeisende operaties uitgevoerd. Geplande operaties zijn gestopt. De reden voor de maatregel is materiaalschaarste als gevolg van de slechte financiële situatie van het ziekenhuis. De directie van het ziekenhuis heeft een brief aan alle operateurs gestuurd. Minister van Volksgezondheid Suzy Camelia Reumer reageerde verbaasd. Vorig jaar nog was er sprake van eenzelfde situatie en toen nam de minister verschillende maatregelen om het CEOS meer financiële ruimte te bieden. Al enige tijd kent Curaçao een mysterieuze overvaller die maar niet gepakt lijkt te kunnen worden. De man rijdt rond in een grijze Toyota fiets en heeft al verschillende minimarkets overvallen. Elke keer is hij daarbij in het zwart gekleed en draagt hij een zogenaamde legerpet. Gisteren sloeg de man weer toe bij Tropical Supermarket en er zijn beelden van de overval verspreid, maar de man weet nog steeds te ontkomen. Het bestuur van de partij MAN heeft nog steeds niet gereageerd over een brief die partijleider Hensley Koeiman bijna een maand geleden heeft geschreven. In de brief geeft Koeiman aan dat hij zijn positie als partijleider ter beschikking stelt. Voorzitter van het bestuur van de partij MAN, Yves Payos-Koop, zegt dat de brief gisteravond wel op een vergadering van het bestuur stond, maar dat andere zaken op dit moment meer prioriteit hebben. Het gaat erbij onder meer over de minister van Economische Ontwikkeling en over de algehele situatie van Curaçao. Koeiman is al 6 jaar leider van de MAN. In een persbericht heeft de kustwacht in het Caribisch gebied gisteren aangegeven dat ze dag en nacht zullen blijven patrouilleren en al haar varende en vliegende eenheden in zullen zetten om de veiligheid en de beveiliging in de territoriale wateren van Aruba, Bonaire en Curaçao te waarborgen. In het persbericht stelt de organisatie dat de tocht van Venezuela naar Aruba, Bonaire of Curaçao vaak zeer gevaarlijk is, maar dat veel Venezolanen toch de overtocht maken. Dat is volgens de kustwacht een groot veiligheidsrisico. De kustwacht verzoekt alle burgers die op zee en langs de kust verdachte situaties waarnemen om het nummer van de kustwacht te bellen 913. De nieuwe president van Panama, Laurentino Cortizo, heeft voorgesteld om te bemiddelen tussen de regering en de oppositie in Venezuela. Hij wil zo tot een onderhandelde en democratische oplossing komen voor de huidige crisis. Cortizo trad op 1 juli aan. Hij deed het aanbod in een interview met CNN Español. Hij verwierp daarin het idee voor een eventuele buitenlandse militaire interventie in Venezuela. Hij gelooft dat een gewapende oplossing niet de juiste oplossing is. Volgens hem moet er nu worden onderhandeld om een integrale, onderhandelde en democratische oplossing te bereiken. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.